van u hier in de zaal voelt zich in ons land, in uw dorp, in uw omgeving onveilig? Niemand. Dat wordt ons maar de hele tijd aan. Wie van u heeft wel eens gekeken naar de website crisis.nl? Er is miljoenen door de overheid ingestoken omdat u zegt zich zo onveilig. Wie van u heeft een noodpakket in huis? Honend gelach. Dat, weet u in welke veiligheidsregio u woont? Weet u, ik woon in de veiligheidsregio Gooi en Vechtstreek. De naam zegt het al. En onze minister van Binnenlandse Zaken is bezig om met brandweer en politie en burgemeesters convenanten te sluiten. Veiligheidsconvenanten. We gaan even naar een artikeltje kijken uit zo'n veiligheidsconvenant. Hier staat het. De basisvereiste crisismanagement. In dit convenant worden op een aantal prioritaire, samenhangende elementen uit het ontwerp besluit veiligheidsregio's. Tussen haakjes. Tevens bekend, had een D moeten zijn. Maar goed, niet elke taalvirtuoos wordt ambtenaar. Tevens bekend als kwaliteits algemene maatregel van bestuur. We zijn het even kwijt. Maar goed, het onderwerp besluit veiligheidsregio's. Afspraken gemaakt over wat regio eind 2009 gerealiseerd heeft. Die afspraken liggen kwalitatief op het niveau van het corresponderende element uit het besluit. De afspraken in het convenant zijn een deelverzameling van het besluit en worden aangehaald als de basisvereiste crisismanagement. Nou, u voelt zich een stuk veiliger als je mij te overstaan. Dus u kent de rampeninstructies ook niet? Die kent u niet. Nou, laten we even naar de rampeninstructies kijken wat te doen bij een noodsituatie. Maak ze maar even iets groter. Even het van extreem weer. Oh, daar hebben we de laatste tijd last van, zeg. Oh, vanavond is het gewoon weer overal spekklad. Niemand kon de deur uit. Hartelijk welkom, fijn dat u er bent. Ja, maar het is paniek. Hè. De hele tijd willen ze die weerswaarschuwingen eruit jagen. Er is bij het KNMI een islamofoob. Die wil al een weerswaarschuwing uitgeven als er sluierbewolking dreigt. Zo zijn we met elkaar bezig. Maar ik hoorde nu de laatste keer, en dat komt door onze staatssecretaris, hoorde ik een voorweerswaarschuwing. Ja, dat is het nieuwste. Dus dan zeggen ze van, oeh, er zou wel eens... Ja, hoe ze het nog uit kunnen drukken, ik weet het niet. Bij extreem slecht weer. Als u toch de deur uit moet, neem dan genoeg eten, water, dekens en warme kleding mee. We zijn in Nederland, mensen. Het dichtstbijzijnde familielid is een kwartier kruipen. Schijn eruit. Een onvoorstelbaar. Hier, terroristische aanslag. Geef mobiele telefoonfoto's die u gemaakt heeft aan de politie. Wat moet er niet met mijn kleinkinderen? Wat gaan ze daarmee uithalen hier? Ga niet kijken op de plek van de aanslag. Nou, dan moet je tegen die loodgieter zeggen van Kalgon, weet je wel? Ik weet niet. Dat is die man, ja, dat is die man zijn werk. Groot verkeersongeval. Loop niet onnodig over de snelweg. Ik zou willen zeggen, ook in geen groot verkeersongeval. Loop niet onnodig over de snelweg. Ik zou in zijn algemeenheid willen zeggen, loop nooit onnodig over de snelweg. Wat je trouwens ook niet moet doen, is nodig over de snelweg lopen. Nee! Zeg je nog nooit, weet je, dat je zo over de snelweg... Moet je niet doen! Bloedling, bent u met de auto in een tunnel, verlaat uw auto en ga via de dichtstbijzijnde vluchtweg de tunnel uit. Dat weet ik niet. Nee, dan ben je eindelijk eens in die tunnel. Weet je wel, ja! En dan wil je wel eens even zo... aan mensen vragen, waar ga jij heen? Nou, ik ga naar de dichtstbijzijnde auto. Volgende plaatje, alsjeblieft. Uitval, stoom, gas, water of telefoon. Luister naar de rampenzender. Dat is Radio 1, is dat het? Met uw radio op. Op batterijen, sorry, batterijen. Met radio op batterijen. Doet de telefoon het nog? Bel dan niet. Nou,
Volgende plaatje graag. Hier, ziektegolf, die hebben we al gehad. We krijgen weer instortingsgevaar. Blijf laag bij de grond. Als u bedekt onder het puin ligt, blijf dan zo stil mogelijk liggen. Dus je ligt zeg maar met 30 verdiepingen puin op je hand. Alles in je lichaam schreeuwt, ga staan! En waaah! Niet goed. Blijf zo stil mogelijk liggen. En maak zo mogelijk geluiden op pijpen of buizen. Dus je ligt met 30 verdiepingen puin op je rug. Probeert je zo stil mogelijk te houden. En maakt geluiden op alles wat je aan pijpen en buizen op zak hebt op dat moment. Schreeuw alleen als het niet anders kan. Dus je ligt daar op de grond met 30 verdiepingen puin op je rug. En dan moet je nadenken, kan het nog anders? Kan het nog anders? Daarom raad ik aan ieder aan om een klein briefje in zijn zak te steken voor noodgevallen. En dit dan met 30 verdiepingen puin. Zo. Het laatste plaatje zien, ordeverstoring. Als er tijdens een evenement paniek ontstaat, ga dan niet tegen de mensenstroom in. Ik weet niet of u wel eens in een panieksituatie bent geweest, maar dan is het, weet je wel, iedereen zo van, heb jij de mensenstroom gezien, weet je ook? Ja, dat is paniek, dat is paniek. Ja, ik zag hem net nog, ze gingen die kant op, oh, die kant, oh, nee, niet. Dat is paniek. Blijf rustig. En volg de aanwijzingen van de autoriteiten op. Ga niet naar de plek van de ordeverstoring toe. Ik weet niet of u in de loop van de avond dat patroon herkend heeft. Wat ze met ons van plan zijn bij de overheid. Met hun kastjes in je auto. En met hun vaccins. En met hun inentingen landelijk wereldwijd. Schreeuw alleen als het niet anders kan. Blijf laag bij de grond. Loop altijd met de mensenstroom mee. Volg de aanwijzingen van de autoriteiten op. Keer niet terug naar de plaats van ordeverstoring.